Helaas is de studio nog gesloten. Daarom schakelen wij over naar de thuiswerkplek van Alfrieda van Ravenstein. Welkom vanuit mijn thuiswerkplek. Nu ik zo lang binnen moet blijven, ben ik eens in de boekenkast gaan snuffelen. Daar vond ik boekjes met oude rijmpjes en versjes, zoals deze. Daar komen vast ook schaapjes bij kijken. En ja hoor, die vond ik. In het versje Tikketakketonen zit een schaapje in de bomen. Oh nee, in het groene gras. In dit boekje staat het versje Slaap, kindje, slaap. Laten we maar eens gaan kijken hoe dat uitpakt. Slaap, kindje, slaap. Daar buiten loopt een schaap met witte voetjes. Het drinkt zijn melk zo zoetjes. Ach, moet het? 3 glazen melk per dag, dat doet het. In deze vlog kwamen 3 schapen voorbij. Zo komt de teller op 194 te staan. Bedankt dat u keek en tot de volgende week.